klokkentoren woont de geheimzinnige krokodiler. Maar wie is dat schepsel? Wat is hij? En hoe is hij daar terechtgekomen? Kom, en ik vertel je het trieste verhaal. Het is het verhaal van een man.
was. Dus jij zou je liever uitgeven met dat gespuis en uitschot op straat? Is dat mijn dank voor al die jaren dat ik je in huis heb genomen? Je hebt gekleed, gevoed, behandeld als mijn eigen zoon? Het spijt me, meester. Mijn beste Quasimodo, je weet toch niets van de wereld en haar wreedheid. Maar ik wel. De mens is vreed, onverdraagzaam. In deze stad kun je alleen op mij vertrouwen. Wie anders is je vriend? Men ziet jou naar buiten als een monster. Buitenwacht vernedering en pijn. Hier kan ik bescherming bieden. Deze plaats is veilig hier. Blijf veilig hier. En houd wat je hebt geleerd, Kruisman. Je bent mismaakt. Ik ben mismaakt. Ja, heel erg leeg. Ja, ik ben leeg. Dat is een misdaad, vindt men. Wees God dankbaar dat ik me over jou ontferm. Ik heb maar één. Men ziet jou naar buiten als een monster. Ik ben een monster. Buiten wacht vernedering en pijn. Een monster. Buiten wacht je spot en hoon en consternatie. Buig voor mij, betuig je weer aan mij. Ik buig je. En volg mijn advies. Verkies het leven. Je bent goed voor mijn meester, het spijt me. Zij vergeet Quasimodo. Maar onthoud, dit is jouw toevlucht. Mijn toevlucht, zo het. Veilig achter balustrade, veilig achter steen. Sta ik naar de mensen daar beneden. Ik zit hier verscholen, ik kijk urenlang alleen. Hier op een van 's werelds grootste steden. Ik onthoud die honderden gezichten, maar niemand kijkt omhoog of hoort mijn beden. Heel mijn leven vraag ik mij al af, hoe zal het zijn, 1000 treden. Daar beneden, daar buiten, als dat toch eens komt, één dag maar. Waar ik al zo lang in
Pardon, burgers die geen onderdeel zijn van het festival mogen hier niet komen. Oh. Hallo? Wat doet een dame als jij tussen al die zigeuners hier? Het is hier niet veilig. Die straatartiesten die zijn gevaarlijk en ze kunnen je beroven. Ze kunnen je beroven of erger. En wat weet jij nou van straatartiesten en zigeuners? Als soldaat ben ik behoorlijk wereldwijs. De naam is Phoebus. Het betekent zonnegod. En jij bent? Esmeralda. Vanwege je stralend groene ogen. Dat is mijn straatartiestennaam. Vreedheid van de buitenwereld in te verdragen. Als u het volk zomaar laat doen wat het wil tegen onschuldigen, en kon dat ze anders zijn dan met u degene die vreed is. Dit festival is afgelopen. Ga naar huis! Waar ik mijn hart in wil, in haar groen zigeun.
ging mij verdoofd. Dan zie ik enkel nog haar dansend in mijn hoofd. Ik kijk naar haar en sta verbaasd in vuur en vlam. Waarom zou ik nog willen zonder Notre-Dame? Wel, ik kijk naar geen zon en rood. Ik streel als haar in kust de grond waar zij op loopt. Hey. Hier. Dankjewel. Een zigeunerdanseres bij een kerk. Ja, ik ben op zoek naar die man van het festival. Ik denk dat hij hier misschien naar binnen is gegaan. Heb jij hem misschien gezien? Dat gedrocht. Als hij slim is, dan blijft hij binnen, houdt hij zich gekoest en komt hij niet meer tevoorschijn. Het zal beter zijn voor ons allemaal. Jij als soldaat had iets kunnen doen aan dat onrecht. Ja. Je hebt gelijk. Het was moedig van je om op te staan en te helpen. Niet veel hadden gedurfd om tegen de rechten van justitie in te gaan. Ik wou maar dat er iemand was die opstond en weerstand bood tegen zo'n bekrompen, verschrikkelijke... Hey. Je bent bij een kerk, hè? Iedereen die hier binnen is, is beschermd. Tegen Frollo. Ik heb geen bescherming nodig. Oké. Misschien vind je binnen wel wie je zoekt. Luistert u wel naar een zuster, een zigeunerin. Ik word overal geleden, ze blijven uit mijn buurt. Ik zie uw gezicht en vraag u, werd u ook zo weggestuurd? Thank you.
heeft je naar mij gestuurd met een reden. Om je onsterfelijke ziel te redden. Kom, kind, laat me je helpen. Ik hoef jouw soort hulp niet. Zo typisch dit. Voor een zigeunerheks als jij. Hè? Jullie zijn ook allemaal hetzelfde. Stelletje uitschot. Stuk voor stuk. Je mag van geluk spreken dat ik je niet in de kerker smijt voor ketterij. Verdwijn uit mijn ogen. Hé, hey, deze kant. Hé, jou zocht ik. Oep. Ja, dankjewel. Quasimodo. Heet je Quasimodo? Nou, ik ben... Heel erg mooi. Esmeralda. Woon je hier? Ja, dit is mijn toevluchtsoord. Het kan ook jouw toevluchtsoord zijn. Wil je hier wonen? Nee, dat kan niet. Nee, ik ben bang dat ik mij na mijn optreden van vandaag even rustig moet houden. En die follow is hier te dicht in de buurt. Ik vertrek morgen weer. Maar ik kan over een dag of drie misschien wel weer terug zijn. Misschien zie ik je dan wel op het plein? Nee, niet op het plein. Hier is het veilig. En ik heb uitzicht. Je kan vanaf hier alles zien. Het plein en de Seine en het Paleis van Justitie. Ja, dat is veel mooier beeld van de wereld dan als je daar beneden loopt. Zie je daar waar die kinderen spelen? Daar zit de bakker. En die geeft altijd brood aan die weduwe met 5 kinderen. En daar bij dat hek? In de zomer bloeien daar de prachtigste rozen. Dan kan je ze vanaf hier zien. En op de brug doen geliefdes altijd hun geloftes. Oh, wat prachtig. Zo heb ik er nog nooit naar gekeken. Wat bijzonder dat je dat allemaal zo ziet. Wat zul je een vrij man voelen? Geen man, een monster. Van mij ben jij ook gewoon een man.
achterbeeld. Dansend zet die vrouw mijn ziel in brand. Maatschappij. Breng haar hier bij mij, dan reken ik met haar af. Is dat echt nodig? Het is niet jouw plaats om mijn orders in twijfel te trekken, soldaat! Die vrouw is een onruststoker. Ze behekst iedereen. Met alle respect, heer. Zolang zij in Notre-Dame verblijft, mogen we haar niets doen. De kathedraal biedt haar bescherming. Dat maakt toch allemaal niet uit. Hè? Het is een zigeuner. Die blijven nooit lang op één plek. Vroeg of laat zal ze hier proberen te ontsnappen. En dat is ze van mij. Zet wachters bij elke deur. Sans Dieu ni patrie.
changer d'histoire. Je niet zullen zien, dan kun je tot aan de scène wegkomen. Maar, kom. Maar hoe weet ik nou dat jij mij niet in de val loopt? Ik wil je graag nog een keer zien. En dan liever niet in de gevangenis of op de brandstapel. Brandstapel? De rechter van justitie heeft bevel gegeven om het op te laten pakken wegens hekserij. Hekserij? Ja. Waarom zeggen ze dat? Je bent toch niet echt... Natuurlijk niet! Denk je niet dat als ik magie had, dat ik dat dan zou gebruiken om mijn volk te redden? Ja, je hebt als eerder een man weten te betoveren. Geloof jij in magie? Kijk ons staan, met geen vreemde, onze route nog onbekend. Maar bij jou voel ik pas hoe thuis ik ben. Ik zocht vaag naar een antwoord, een bestemming als kapitein. Nu zie ik in dat jij dat zou. Ik heb nog nooit zo'n liefde gedeeld. Dat komt vast door die plek van wonderen. Waar mijn hart moet zien. Op die plek van wonderen. Een wonder dat bij jou begint. Ik weet er alleen om
ben je er bewijs voor? Ik ben het bewijs. Bewijs? Deze vrouw drong zich aan me op en probeerde me te betoveren met de hekserij. Om me vervolgens neer te steken met dit mes. Dat is niet waar! Ik heb dat mes alleen maar... Wil je mij doden? Zwijg, heks. Zie je niet hoe ze zelfs nu het verstand van een trouwe soldaat probeert te bederven? Met haar zwarte magie. Ik dacht dat jij van... Kans om je onsterfelijke ziel te redden. Geef je over aan mij. Gun ons één nacht samen en ik zal je redden van het vagevuur. U wilt me niet redden. U wilt me meeslepen de diepte in. Esmeralda, in de hoop dat ik uw val breek. Esmeralda, alsjeblieft. Je bent niet meer te redden. Zul je branden als de heks die je bent. Zonder geloof of hoop om op te steunen. Ik geloofde als kind dat goed het kwaad overwint. Dat bij elk ochtend licht een nieuwe kans begint. En ook als ik sterf, ver voordat die morgen komt, geloof.
leven.